Jongens, ze werd 2 keer Olympisch kampioen, 2 keer wereldkampioen, 3 keer Europees kampioen en 2 keer uitgeroepen tot beste speler van de wereld. Ik heb het over, ik kan wel zeggen, hockeylegende Naomi van As. Bij die Spaanse kiepster, daar gaat het keer op keer mis. En dit keer is het Van As, Naomi van As. Oranje komt al na 2 minuten aan de leiding. Na deze actie van Naomi van As. En nu. Baume. Redding van de kiepster, daar is de rebound. Naomi van As, het is 1-0. Zo breed kan Van As lachen na een treffer. Moreira de Melo met de paas op Naomi van As. En die haalt verwoestend uit. Is van Verlaag snel genomen, Naomi van As. Kan nu gevaarlijk worden voor SCSC. Van As de cirkel in, met een kans. Ja! Oh, en dan gelijk een doelpunt. Ja. Schitterend. Ja, leuk om te zien. Ja. Hoe kijk je ernaar? Want je bent gestopt. Naomi. Ik ben gestopt nu een jaar. En 2 jaar al met internationaal hockey. Ja, ik vind het toch altijd wel leuk om terug te zien. En ook heel vaak bij beelden van het Nederlands team krijg ik echt weer kippenvel. Ja. Wat doe je? Want je bent al een jaartje gestopt. Maar van topsporter en met een staat van dienst, om u tegen te zeggen, kan ik me voorstellen dat de omschakeling moeilijk is. Ja, van tevoren dacht ik, het loopt zoals het loopt. En ik was er niet bang voor. Ik was natuurlijk al tijdens mijn hockeycarrière ook aan het werk als presentatrice van ZEP Sport, kinderprogramma. En ik was ook niet bang voor het zwarte gat. En eigenlijk gaat het heel goed. Dus daar ben ik heel blij mee. En er zijn ontzettend veel leuke dingen op mijn pad gekomen. Waaronder dit leuke boek. Ja, je hebt een boek gemaakt. Hockey met Naomi. Precies. En, om al jouw kunsten over te brengen naar een andere en een volgende generatie. Ja. Als we het over jouw carrière hebben, bijvoorbeeld het begin. En dan komen we zo bij al die snuitjes die daar zitten te wachten. Wanneer wist je, ik ben gewoon hartstikke goed? Ik wist wel op jonge leeftijd al dat ik wel bij de wat betere van het team hoorde. Maar ik had toen ik klein was nooit de droom om echt in het Nederlands elftal te komen. Dat is bij mij echt veel later pas gekomen. En wanneer was dat? Ik denk dat ik op mijn 19e, dat is echt best wel laat, pas echt de keuze heb gemaakt van oké, ga ik echt voor het Nederlands elftal? Want ik had wel de potentie om daar dan in te kunnen komen. Of ga ik voor het studentenleven, ga ik studeren en ga ik daarvan genieten? Ja. Nou was er een moment in jouw roemrijke carrière en dat was een blessure. Ja. We gaan eerst eventjes kijken naar wat beelden van na de blessure. Oké. Daar is een kans. En daar is de goal ook. Naomi van As. Het is beslist. 2-0 Naomi van As. Ja, want laten we het hier over hebben. Je had een ernstige knieblessure. Ja. En je was terug op het WK in 2014. Je scoorde dit doelpunt. Ja. En toen lag je daar op de grasmat. Ja, met mijn armen en benen gespreid. Inderdaad. Ja. En toen dacht jij, ik krijg geen kippenvel. Het was echt een soort van ontlading voor mij. En dat zie je ook wel echt aan mijn hele uitdrukking, mijn gezicht. Zo lig ik er normaal nooit bij als ik score. Ik ben best wel ingetogen normaal gesproken. Maar dit was echt gewoon, er viel echt een soort van last van mijn schouders. En niet dat ik die last echt bij me had gedragen, maar het was gewoon best wel een bijzonder moment om terug te zijn op het WK in Den Haag, mijn eigen stad, in een vol stadion. Te scoren. Precies. Ja. Want die blessure die heeft je, denk ook bijna een jaar aan de kant gehouden. Ja, ik speelde binnen een jaar weer het WK, dus dat is best wel snel. Ja, was er niet een moment dat je dacht, dit is het, dit komt niet meer goed? Nee, want ik ben best wel optimistisch ingesteld. Gelukkig. En de eerste vraag die de orthopeed mij stelde toen het gebeurd was van, wat is je doel? En ik zei, ik wil het WK halen. En toen ging hij rekenen, zei hij, dat kan. Maar goed, je weet nooit hoe het loopt. En ik heb echt wel momenten gekend, ook in mijn revalidatieperiode, dat ik dacht van, ik blijf maar pijn houden en onzeker, weet je wel. Of ik echt weer gewoon onbevangen zou kunnen spelen. Ja. Is dat ook eigenlijk een les die je wilt overbrengen? Zo van, het zit wel eens tegen. Ja, tot en met een ernstige knieblessure aan toe. Ja. Maar je moet doorzetten. Ja, je moet doorzetten. Nee, het boek is, heel veel dingen staan erin. Dus echt de basics van, wat is de hockeybond? Met hoeveel mensen speel je in een team? Hoe ziet een veld eruit? Echt voor kinderen die willen beginnen. Waarom is het nou zo leuk? Tot aan tips en tricks en mijn weg naar het Nederlands elftal. Want die vraag wordt me ook heel vaak gesteld van, hoe ben je daar gekomen? En dan, hier heb ik het allemaal in verteld. Ja. Maar ook, hoe ga je om met tegenslagen? Hoe ga je om met spanning? Ja. Dat hoort er ook wel een beetje bij. Er is natuurlijk een grote vraag. Veel meisjes, en jongens ook, maar ook
jongens. Er wordt veel gehockeyd. Ja, heel veel. Maar het fenomeen hockeymeisje, dat is ons allemaal wel bekend. Althans, mij wel. Ik bedoel, dus, heb je ook gehockeyd? Nee, ik niet. Nee, dus wat er straks gaat komen, dat is echt abracadabra. Nee, maar er is een hang naar kijken naar die grote speelsters. Ja. Zoals onder andere Naomi van As. Ja. Want dat zijn helden. Daar kunnen ze iets van leren. Ja. Wat kun jij die jongere generatie leren? Nou, heel veel dingen. Willen jullie dat jullie iets leren? Vinden jullie dat leuk? Trucje of zo? Trucje staat ook al in het boek. Ja, nou, dat krijgen ze allemaal mee. Maar er zijn ook twee meisjes. Volgens mij zijn dat Joya en Fiona. Ja. Ja. En jullie hebben een vraag voor Naomi. Ja. Doe maar. Vertel. Hoe voelde je je toen je voor het eerst scoorde op de Olympische Spelen? Zo. Ja, goeie vraag. Hele goede vraag. Nou, dat goal weet ik nog wel, want het was in Beijing in 2008. En daar scoorde ik een goal. Maar daarvoor had ik wel een strafcorner in de finale tegen China. Dus tegen Duitsland. En ik gaf altijd de strafcorner aan. En die ging helemaal verkeerd. Dus ik dacht, oh nee, ik heb het helemaal verprut. Want dat is natuurlijk heel belangrijk. En uiteindelijk, door een soort hele rare situatie, kwam ik weer in mijn stick terecht via de keeper. En toen kon ik hem zo op voor open goal erin tikken. En toen stonden we 1-0 voor in de finale. En uiteindelijk wonnen we met 2-0. Dus dat was eigenlijk, doordat ik een fout maakte zelf, heb ik dat goal ook kunnen maken. Dus die onthoud ik wel. Zijn er wel eens doelpunten van Naomi of bewegingen die jij nadoet? Ja. Want ja, zij wil jou zeggen. Nee, maar dat je naar beelden zit te kijken, dat je denkt, ja, zo moet het. Zij kan het weten. Ja. Twee keer beste speelster van de wereld. En dat je het nadoet. Ja. Ja. Dan is er nog een andere vraag. Die zit achter jou. Ben jij Joya of Fiona? Fiona, stel je vraag maar. Op welke sport zou je zitten als je niet op hockey zou zitten? Goeie vraag. Ik ben nu natuurlijk gestopt. En ik blijf hockey wel echt de allerleukste sport vinden om te doen. Alleen doe ik het natuurlijk niet meer. Dus ik ben wel wat andere sporten uit gaan proberen. En tennis vind ik eigenlijk ook wel heel leuk. Ook een balsport. Je moet ook wel behendig zijn met het racket natuurlijk. Niet dus MMA. Nee, niet MMA, nee. Nee, hebben we wel nog even over nagedacht. Ja, nee, maar wel leuk. Ik ga MMA, maar nee, het is toch tennis geworden. Hey, misschien heb je het gezien, want die meisjes hebben allemaal sticks bij zich. Het ziet er allemaal fantastisch uit. Ja, prachtig. En jij gaat ze een truc leren. Ik ga ze een truc leren, ja. Daarvoor moet je opstaan. Ik ga wel opstaan, ja. Op de M in het midden kan je gaan staan. Ja, ik heb een mooie plek gekregen, inderdaad. Oh, daar is die. Maar heb je ook een bal dan, jongens? Ja, daar ligt een bal. Top. Want dit is echt de Naomi van As. Nou, ik heb in het boek een paar trucjes staan wat mijn favoriete trucs zijn. Ja. Dit is er eentje van. Kennen jullie het trappetje? Nee. Nee? Nou, die staat dus in het boek. Je moet wel, als het fout gaat, dat is wel natuurlijk heel gênant. Het trappetje. Het trappetje deed ik altijd. En eigenlijk heb ik het zoveel geoefend dat ik er ook helemaal nooit meer over nadacht. Dus ik wist eigenlijk niet eens meer dat ik het deed. Ja. Je rent op de tegenstander af. Je zet hem op tijd in, dat is heel belangrijk, anders kom je in de reach. Je dreigt hem over de backhand te gaan. En dan trek je hem naar je puntje, dus over de voorhand, en dan versnel je. En dat is een hele belangrijke. Je maakt een beweging en na je beweging versnel je gelijk, want dan ben je tegenstander kwijt. Dat is echt een gouden tip. Dus je brengt hem naar de backhand, hop, en dan ga je deze kant op en dan ren je keihard door. Ja, dat kan ik nu niet doen, want dan loop ik tegen die paal aan. Maar dat, wil iemand dat proberen? Ja, wil je? Doe maar. Een soort Arjan Robben-achtige move is het eigenlijk. Vond je dat? Ja, nee. Vind ik, ja, maar ik kan ook heel goed voetballen. Nee, kom maar. Ga maar staan, dan gaan we even bij Naomi staan om kijken of dat al een beetje lukt. Nou, dus je drijft. Dus je gaat een beetje met je lichaam zo over je bekken. Dan trek je hem over je voorhand, daarheen. Trek je hem over je voorhand. En dan ren je meteen door. Hartstikke makkelijk. Ja, wil jij? Nou, kijk eens. Nee. Oké. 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 Nou, oké. Okay. Wil je hem vasthouden? Nee, ja, je moet hem nog even voordoen, Naomi. Oké, okay, nou, je gaat die kant een beetje op. Dreigen. Die kant. Handen een beetje uit elkaar. Dreigen. En dan de andere kant op. Andere links. Kant op. Ja, en dan omdraai die stick. Omdraaien. Ja. En dan naar voren rennen. Baf! Oh, zo! Ik denk dat jij op het hockeyveld had niet meer staan, denk ik. Ik vond het fantastisch dat je er was. Nog één vraag. Ja. Gefeliciteerd, hè? Ja, dankjewel. Want kijk eens even. Daar hebben we nog even beeld van jouw Instagram, volgens mij. Ja. Jullie worden ouders. Ja, superleuk. Ah. Ja. En ik denk ijshockey. Ja, dat denk ik er wel meer. Ja. Hockey met Naomi ligt vanaf nu in de winkels. Dank voor je komst, Naomi. Dit was M. Een fijne avond. Tot morgen. Hebben jullie dit gezien?
gezien. Het is André Shine Stealer van Duin. Het is zo makkelijk om je televisie te schande te maken. Nou, dat lukt. Zou je dat durven? Nou, ik durf het wel. Jij het leuk? Ja? Ja. Het is toch aandoenlijk. Maak M mee. Wees welkom. En ga naar tvtickets.nl.